Hallo en welkom weer bij Vinoniek. Deze keer gaan we aan de bubbels en op een bijzondere plek. Hier in Zuid-Afrika, in Constantia, het zuidelijkste puntje Zuid-Afrika. En we gaan een bubbel drinken van Sauvignon Blanc. Hier is die. Steenberg Sauvignon Blanc mousserend. Steenberg is een van de enige producenten die ik ken waar ze een mousserende wijn van Sauvignon Blanc maken. En nog op een hele spannende manier ook. We staan hier in een wijngaard van Sauvignon Blanc en je ziet het, het waait hier altijd. Waarom? Hier achter me de oceaan. Ik zie de kolkende massa's van de oceaan, zie ik vanaf hier. Je ziet hier alle wijngaarden, helemaal beplant en begroeid met onkruid. Of eigenlijk allemaal ja, soorten kruiden en granen. Dat doen ze om de bodem dan niet uit te laten drogen. Het beschermt de bodem, wat ervoor zorgt dat het vochtigheid in de bodem aanwezig blijft. En dat hebben die stokken natuurlijk nodig. Voor de rest zie je dat deze Sauvignon Blanc stokken gaan uitgroeien tot wel zo hoog. En dat doen ze expres weer voor het licht. Je moet je voorstellen dat de hete zonlicht ongeveer daar is in de middag. En dan valt de schaduw van de ene wijnstok op de ander. Het beschermt ze tegen te veel licht. En dat is weer hyperbelangrijk, want bubbels hebben zuren nodig. En alleen door niet te veel licht behouden de zuren in de wijn. Willen we een plop? Daar komt hij. Ah. Sauvignon Blanc is vaak heel ongeduldig en zeker in zijn jeugd een hele onrustige druif. Heel springerig en nerveus. En om dat te vangen in een mousserende wijn en dat evenwichtig te maken, dat is alles behalve makkelijk. Het heeft een zacht, beetje meloenachtig fruit met appelfruit en daardoorheen zit een soort kruidige toon. In de mond heeft het een mooie mousse, lekker aanwezig, heel sappig. Wel dat hele mooie lichte kruidige en dat citrus, vooral van dat Sauvignon Blanc. Dit is echt een plezierwijn. Het heeft opwekkend vermogen, het heeft speels fruit, het vindt iedereen leuk en het is bang voor niks. Of het een eetwijn is, nee, maar of het een funtime wijn is, absoluut. Kom alsjeblieft langs als je hier in de buurt bent. Het is ongelooflijk de moeite waard. En voor alle bubbelfans die eens een keer lekker luchtig willen doen, ga dan hiervoor. Sauvignon Blanc van Steenberg. Dankjewel voor het kijken hier vanuit Constantia, Zuid-Afrika. Tot ziens, tot de volgende keer. Doei!